Aan het woord heb ik Annelies Rotgering, persstaatheer van de Hoge Raad. Mevrouw Rotgering, wat kan u ons vertellen van de beslissing van de Hoge Raad in het zaak van de voormalige minister Paul Kroes? Ja, goedemiddag. Ik kan u vertellen dat de Hoge Raad vandaag de klachten die de heer Kroes had ingediend in cassatie tegen de beslissing van het Gemeenschappelijk Hof van Justitie in zijn zaak heeft verworpen. En dat betekent dat die beslissing van het Gemeenschappelijk Hof, dat die nu definitief is. En deze beslissing is, wat is de rechtspraak op zich gebaseerd? De klachten die de heer Kroes had ingediend tegen de beslissing van het Gemeenschappelijk Hof van Justitie waren ten eerste dat hij vond dat de procureur-generaal zelf de hele vervolging had moeten doen. Ten tweede dat hij vindt dat zijn veroordeling wegens verduistering niet terecht was. En tenslotte had hij ook nog geklaagd over de manier waarop zijn detentieomstandigheden waren meegenomen door het Hof in de beslissing. En de Hoge Raad heeft van al die klachten gezegd dat het Gemeenschappelijk Hof van Justitie het kort gezegd goed heeft gedaan. En dat die klachten dus worden verworpen. Nou, u zegt deze beslissing is definitief. Wanneer treedt deze beslissing? Treedt deze beslissing onmiddellijk en moet hij direct naar de cel, zouden we maar zeggen? Hoe dat in de praktijk zal gaan, daar durf ik niks over te zeggen. Maar met deze beslissing is de beslissing die het Gemeenschappelijk Hof heeft genomen inderdaad met onmiddellijke ingang definitief geworden. Dus de heer Kroes kan nu niet nog een keer in cassatie of nog andere rechtsmiddelen indienen. In het bijzondere geval dat de minister bij de Hoge Raad aan de deur klopt om in cassatie te gaan. Dat komt inderdaad niet dagelijks voor dat er een minister aan de deur klopt. Maar aan de andere kant, de Hoge Raad behandelt heel veel zaken. En iedereen die is veroordeeld, wat zijn positie ook is, kan in de gevallen dat de wet dat toelaat bij de Hoge Raad in cassatie. En een enkele keer is dat ook een voormalig minister.